heb hier een vraag voor je. Op welke manier denk je dat je televisiecarrière bijdraagt aan de ontwikkeling van de sport? Kijk, ik ben niet zo lang terug. Een jaar of 3 heb ik de overschakeling gemaakt van STVS naar ATV. En eigenlijk niet dat het verkeerd ging bij de STVS, maar de belangrijkste reden waarom ik voor ATV heb gekozen, is omdat zij de Surinaamse wedstrijden live uitzenden. Dus de hoofdklasse voetbalcompetitie was het toen, nu is het uitgebreid naar de basketbalcompetitie, de volleybalcompetitie en internationale wedstrijden, zenden we live uit. Dus dat was voor mij een hele nieuwe uitdaging om te becommentariëren. Dat heb ik nog niet gedaan. En ik merk dat vanaf we die wedstrijden live doen, zeker voetbalwedstrijden, het gedrag van onze voetballers veel anders is in vergelijking met 6 jaar terug. Het lijkt er echt op alsof ze ervan bewust zijn dat heel Suriname nu echt naar ze kijkt. En ze gedragen zich, by a lack of better words, gewoon stukken beter. En ik denk dat de prestaties ook stukken beter zijn. En dan is het misschien niet alleen mijn bijdrage als individu, maar ook gewoon onze organisatie, dat we deze wedstrijden live uitzenden en daardoor verandert hun gedrag en wellicht ook hun prestatie op het veld. Dus dat, op die manier denk ik dat ik een bijdrage lever. Ja. Wat mij betreft heb ik een andere invalshoek. Vanaf dag 1 was het de bedoeling, het ging niet om mij, het ging om de sport en de sporters. Om met mijn programma's zodanig bezig te zijn dat de sport in totaliteit beter werd, maar ook voor mezelf, dat ik ook bij het presenteren beter werd. Dus daarvoor heb ik voldoende ruimte gekregen van de heer Pengel, ik weet ook van Jaap van Meekeren. Ik mocht naar de NOS in Nederland en ik mocht een keertje bij ESPN in de keuken kijken. Zo heb ik dan een ruime blik gehad in bepaalde situaties, ook over rechten van hoe betaal je rechten en dat soort toestanden. Maar de bedoeling was steeds om los van de uitslagen, met het becommentariëren, het laten zien van beelden, ook aan te geven van hoe het kan, hoe het beter kan, weet je wel. En dan probeerde ik ook anderen erbij te betrekken, deskundigen, om aantekeningen of laat me zeggen, om adviezen te geven, waardoor die sport steeds op een hoger niveau kon komen. En dat hebben we gehad, we hebben momenten gehad waarbij je ook ruzie kreeg met mensen die het niet eens waren all the way, weet je, want soms moest je negatieve kritiek leveren, maar het was altijd in het belang dat het beter kon worden. Dat het beter kon worden met de sporter en beter kon met de sport in totaliteit. En dan heb ik niet alleen maar over voetbal, alle sporten. Ik ging naar alle sporten. Je zei, was het 10 kilometer het interesseerde me niet. Ik probeerde alle sporten op de beeldbuis te brengen, waardoor de sporter kon zien en daardoor ook leren, zoals jij hebt geleerd van het verleden, hoe stijf je was. Ja. Je hebt het verbeterd, want nu bij Moxie bij een kei. Zo is het ook geweest bij de sporter. Door te zien konden ze die verbeteringen aanbrengen. Door te zien konden ze inderdaad hun gedrag. Wij hadden het programma alleen maar op de maandag. En ik weet nog, een bekende doelman trapte tegen een voorhoedenspeler in zijn gezicht. Hij pakte de bal, maar hij deed dit. En ik heb echt commentaar geleverd. Maar believe me, zijn directeur heeft het ook gezien. En hij werd op het matje geroepen. Want die brengt jouw bedrijf ook in verlegenheid. En hij kreeg ook een straf daar op de plaatsen waar hij werkte. Kortom, het moet altijd zijn in het voordeel van jouw sport, of de sport in totaliteit. Wat betekent in het voordeel van jouw natie? En dan pikken we altijd als beoefenaar veel meer mee. Want dan krijg je die bekendheid, dan krijg je ook jouw lichaamsbouw, you name it. Maar het moet altijd zijn
om hoger op te komen. Zo heb ik dus mijn carrière binnen journalistiek gebruikt om dat te doen. Ja, ik heb toen een paar dingen bereikt, een paar awards gehad daarvoor, ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.